Barendrecht won vorig jaar nog bij Katwijk met 2-0. En in Barendrecht werd het 2-2. Katwijk de best presterende ploeg in Europa na Manchester City. Dat is Eekman. Kan de bal aannemen, goed leggen met zijn linker. En Jongman. Nummer 4 van het seizoen van de aanvoerder van Barendrecht. En zo staat Barendrecht, de ploeg van Poldervaart, op voorsprong in Katwijk bij de koploper. Dit is Poldervaart, de trainer van Barendrecht. Goed begin dus van zijn ploeg. Van Noord zet goed druk. Mengerink in de overtalsituatie. Mengerink. En de redding is er van Splunter. Dit is Dick Schreuder. Voorafgaand aan de wedstrijd werd bekend dat hij zijn contract met nog een jaar verlengd heeft. Volgend seizoen wordt seizoen nummer 5 voor de oude speler van onder andere Go Eagles. Wat is dit? Ja, onze cameraman is verrast. En Marciano Mengerink ook. Die krijgt zomaar de bal in de voeten geschoven van Splunter. Wat een blunder van die doelman van Barendrecht. Ja, zomaar de bal in de voeten spelen van de spits van Katwijk. Dat is vraag om problemen. En Mengerink met zijn 6e. En dank aan deze van Splunter. Opnieuw Katwijk. Dat de wedstrijd in deze fase in handen krijgt. Van de Weerdenburg met een goede voorzet. En Van Noord. Ja, vorige week was hij de matchwinner in Hardenberg. En toen scoorde hij de enige goal. Opnieuw de thuisploeg. Mengerink draait daar goed weg. Ja, hier heeft hij pech. Tussen twee spelers van Barendrecht kan hij toch nog tot een schot komen. We zitten inmiddels in de tweede helft met Sanchez. Sanchez, Berghout, vrij. Berghout vindt Sanchez. Sanchez, en het is 2-1. Goeie goal. De score door Sanchez, zijn eerste van het seizoen. Het instappen gaat daar fout bij Van Dijk. En zo leidt de ploeg van Schreuder. Tweede helft is matig van de koploper. En ook Barendrecht kan geen vuist maken. En zo gaat Katwijk dus winnen met 2-1. En wint het dus voor de 8e maal op rij in de tweede divisie. Met dank misschien wel aan de doelman van Barendrecht, van Splunter. Want die schoof de bal zomaar in de voeten van Mengerink. Voorlopig gaat Katwijk alleen maar omhoog.